Ja, dan zijn we terug hier. Schöne Nummer te alle jent. Schöne dag voor jou. Jack Reimer, Thiessen, wir reden über das Thema von Grult Junt Nich. Über uns Plautdietsch Volk, von wo wir gekommen sind. Wir haben von 10 bis 12 Botschaften. Wird Fan sein, wenn die alle anhören hätten. Wir reden über uns Gemeinschaft, uns Plautdietsch Volk, die Gemeinschaft mit dem Juden Volk. Wir verstehen wir die Offenbarung, was ist der Herr jetzt von da für uns, von wo sind wir gekommen. So ja, hört ihr an und lass der Herr jetzt dahin schaffen. Wir reden nu wieder, von wo wir ein Video abhören. En ik heb maar deze geschichte verteld. Maar stel ons maar dat ze dit ver. Dat van dat is Tjaas. En ik zie de bruid. En we hebben Tjaas gehad en we hebben weer een boy weer een fijne hotelstoel gepacht, de Tjaas. En ik en mijn brigom we voor de hand de Tjaas. En mijn no Tjaas. En we waren no gemeenschap aan. So, ik zie de bruid. En ergens en waar had de brigom mij afgelaten, muziek daar, am huis. En dan kom ik daar tot zijn na in de stoof en mijn brigom zijn kleider zijn daar. Dat direct naar zijn perfume. De bar is daar. Zijn sleutels zijn daar. De 40 sleutels zijn daar. Ren alles wat de brigom heeft, zijn beker, alles is daar. Maar dat is geen mens. Wat van die gemeenschap is daar? Met dem Herrn Jezus. En zo wat ik vandaag zei, was dit. Dat is een oorzaken ver. Sommige van die dingen wat ik wil vandaag hier, ik zei, dat is een oorzaken ver. Sommige van die dingen wat er passiert zijn aan de geschichte van ons Duitse volk, had dat te bijdragen. Niet bloß de jüdische opvoeding dat we ons van Yahweh gruwelen moeten. We moeten door de Heilige Geest en door de openbaring van de Heilige Geest moeten we daar komen dat we ons vrij te de Heilige Geest, dat we alle dagen zeggen te de Heilige Geest, ik gelijk die. Ik bruk die. Leer me, zei me, ik vrij me te die. We brukken dat iedere dag de Heilige Geest. We gebruiken de gemeenschap. We kunnen onze Bibel nemen, of ohne Bibel. We kunnen buiten gaan naar een boom zetten, of we am Schale, of we allein zijn en we kunnen zeggen te dem Heilige Geest, ik leg die, ik bruk die, ik wil die, red te me. We kunnen bidden te dem, en we kunnen dem ding vragen, maar nogmaals we stil zetten en horen, zei maar. Wat hast du sagen? Wat was mir der Bibel openbaren? Wat hast du für ein Lied von over mir? Wat kann ich singen? Wat kann ich sagen? Wer bist du? Der Gemeinschaft. Und das ist ein Ding in der Vergangenheit, was uns geschieht hat an uns Volk. Zum Beispiel, some 100 Jahre zurück wir mal eine Gruppe von einer Baptist Menschen, Duitsches Volk, Mennonitisches Volk, wenn ich das so dem Namen können brauchen. Den valt het mal bij dat zij weer nu zo veel geveld van hem Heilige Geest en zo bruikbaar van hem Heilige Geest dat ze willen zich maar een stad bouwen, dat heet Münster. Dat is een lange geschichte, dat passieren veel interessante dingen wat niet raar werden. Dat we alle am Namen van dem Heilige Geest. Deze geschichte van Münster, van dat de rebellische geschichte van Münster wat in Duitsland passiert is om 100 jaar terug. Dat als part van onze mennonitische geschichte van de vergangenheid, we in onze geschichte, die zo genaamde kracht van de Heilige Geest wordt gemisbruikt. En sommige van jullie kennen de geschichte van Münster goed, sommige de nächste goed, maar een van de dingen wat er passiert is weer, dat mensen stonden in een lange rij en gingen aan den profeet vragen, wat zegt de Heilige Geest vandaag? Wat zegt de Heilige Geest vandaag? En die dingen wat de profeet zei, sommige van die dingen stemden goed. En aber dat wordt in groot gestrekt, dat gaat in de ganze stad, dat gaat in de ganze kolonie. En die vangen over dem aan gang aan te worden tot de regering. En een van de dingen wat daar aan mensen naar passiert is weer, dat het volk komt door, dat ze hadden die idee dat dit is niet het nieuwe Jeruzalem.
En wenn Jezus is wat ware komen, zijn Brut hole ouder, te regieren op deze eerd, dat wird wat er wilde zeggen, dan wird hij in Münster komen regieren, niet in Jeruzalem. En dit ganze beeld van de Münstergeschichte, wat in onze vergangenheid passiert is, dat heeft ons volk een angst gegeven, whatever de jaren is metgekomen bent vandaag, en je zegt dat, hey, wat de mensen in Münster deden, en zo'n ding had nog niet gezegd wat ze dat deden, die geschichte raant ze steeds af dat die hadden zeer slecht eng. De mensen werden weer hem aangebracht, de Heer bracht de stad te niks, en die profeten, wat er zeiden ze profeten waren, wat er falsch waren, wat er zeer luid geschreven hadden naar de Heiligen Geest, dat we eigenlijk wat falsch is. En nu vandaag, Menno Simon leefde die tijd, dat passiert bezit Menno Simon schrijft een zo'n ding op. En het verstand is als vandaag is dit, dat een oorzaak wat we ons vanaf van de Heiligen Geest gruwelen hebben te doen met dat en onze geschichte en de vergangenheid. Door is de Heiligen Geest, dat je na de Heiligen Geest's uitwerking is, worden je misbruikt. Die 3 maanden wat er dan aangebracht wordt, wat er dan leren weer in de stad, was de stad volle deed in Münster. Die maanden werden aangebracht, krijgt ze de andere martyren. Aber die maanden werden aangebracht, wil ze hadden in falschheid. Je zegt werd deel gebracht van de Heiligen Geest. En die mannen werden aangebracht, je tweelt en dood gemaakt en die werden in Isaac-klootjes en Hans-klootjes en Isaac-klootjes nagestapt. Die werden hoog boven bij Münster aan de katholieke kerk opgehangen en die mannen vervulden daar, die werden naar begraven. Die klootjes hangen er vandaag. Die worden afgenomen en frisch gemaakt en traaggeschisterd, maar vandaag, wanneer er in Münster waren, du hast die klootjes dan nog vinden. Als een teken van dat de ganze wereld zegt, kijk maar, wat door mensen vergaan is, dat is wat bij zit. En dat zijn we Anabaptist mensen schuldig aan, want we hebben, dat we aan onze geschichte wat gehad, wat de mensen dan zeiden, dat we een Heiligen Geestes denk. En nu zijn de eeuwige Christen bezien aan opgebekt en hij zei, ho, alles wat ik met mensen lekkend, dat wij we vandaag niet. En dat je dan gelezen, oder dem vloeg, oder dat je zegt, als der Menno Simon, wie geloven vandaag, der sam schrafte dat Menno Simon zijn broeder, oder hoofdbroeder, oder stiefbroeder, die wird ook in Münster. En Menno Simon schrijft zeer veel goede dingen op. Maar Menno Simon zijn een noodval, ja. En zeer veel van die vandaag zijn zonen, wat dat met de schrift uitleiden doen, dat, wanneer die dat niet kost, opschrijven met een balpen, wil de Heilige Geest schaffen dat, dan is het niet de Heilige Geest. En ik wil vandaag te jullie zeggen, dit volk, dat ik zie een van die wat er heeft bussen gedaan en wat er heeft aangestaan en heeft God om vergeving gevraagd. En je vraagt als hij dit vlug wil afnemen van ons dit volk, dat we zijn einfache geschichte als van die 10 jongvrouwen wat je redt, dat we ons niet durven gruwelen, te zeggen te de Heilige Geest, mij veel meer van die. Ik wil meer van die. Ik wil die verval beleven. Ik wil die kunnen uitleven. Ik wil God kunnen verstaan dat hij een God van genade is. Dat hij een God van leven is. Ik wil Jezus kunnen verstaan als mijn persoonlijke brigam, als mijn helen. Ja, Jezus is een koning. Ja, God is de bovenste. God is de eeuwigste. God is de grootste. En hij is ook een heilige God. En hij is ook een reine God. Maar God wil niet een mensje van met ons. Vandaar. Der hem Heiligen Geest. En we durven ons niet gruwelen van hem Heiligen Geest. Er zijn nog meer dingen wat er passiert zijn. Als we in Rusland waren, naar Rusland trokken, dan schrijven we in papier. En dat zegt dat zeer klaar, dat we kunnen dit evangelium bloos
En onze tjoike predje. En we kunnen bloos predjers en leraars hebben thuis. We kunnen tjoimel dat evangelium met een staat nemen. We kunnen tjoimel in rust van evangelium vertalen. Wat van dit heeft onze uren ook blind gemaakt. Wat we daarna ook nog geschreven dat in Rusland weer, dat Katharina de Grote, die zei ons dat ver dat we zullen de moslims, al die wat de Mohammed hier deden, dat volk, die mensen zo wie ons geloven vertalen, niet bis dort, we hebben vrijheid en we zullen die mensen ook vastnemen als onze eines geloven, als onze Leibeigenen. En we hebben door een entscheidung gemacht, dat die moslims, dat waren nicht wirklich Menschen. Die hadden nicht eine Seele. Ons Plautdietsche Volk einfach denkt, wat ons vanaf blind maakt, dat hem voor zijn leven heeft nog te doen met dat we dat maar geschreven hebben, dat niet alle mensen wat een Seele hebben, dat we daar niet zo behandelen. Dat inheimische volk damals, de Indianer, de Maxer, de Koya, de Maya, we durven die niet behandelen als mensen wat een Seele hebben. Dat is ook part van dat wat we blind geworden zijn, wat we niet zijn kunnen, wat ons lampenglas op eenmaal ohne Eil staat. Tja, dit wordt de catechism wordt afgeschreven in Schleitheim, in Zwitserland. Dan schreef je door een zoveel dingen op, we willen ons maar ganz reinhouden van de wereld. En als we dat toeschrijven, Johannes 17 zegt Jezus, dat we leven hebben in ander, dat wordt het aan te verstaan gegeven, dat we zijn Kinder zijn. En op een van onze reizen, waar ik met weer naar Zwitserland, dan komt dan een heer man toe in Fruus van Canada, van de States, Dietsche, maar Niedersche, some Plautdietsch, some Hatatola, some oud, maar niet, some Amische. En we zaten daar aan de Schweiz in Zwitserland. En we zeiden, God, weet je wat? We hebben hier in de vergangenheid wat opgeschreven. We hebben hier in de vergangenheid wat opgeschreven wat het zei dat het is goed, dat het is raar, wanneer we ons einander goed doen. Wanneer we ons einander in eindelen doen, wanneer we ons einander vrijheid nemen te zeggen dat ik zie klik als du bist. En wanneer die niet zo was zegt, dan stuur ik die uit. Ik kreeg op die reis een lijf voor die mensen wat dat je doen hadden. Ik kon den beter verstaan, want ik kwam erheen, had twee de catechism opgeschreven. Wat ik ook beleefde, dat we op die reis een grote rij van bussen. En wat dat ik niet van nou hebben nemen te zeggen, dat is God zijn wille. Maar die tjoik allemaal waar spullen dat en spullen dat en spullen dat, wil we kunnen ons niet verstaan aan iemand. Ik wil opgetrokken met mijn recht voor je zeggen dat is van God. Ik geloof van dat niet zo. Ik geloof dat maakt ons blind. Ik geloof de aanstelling dat ons oil stelen. We komen over dem bad door dat we hard worden en stief worden. Dat de lijf wat we zullen in iemand hebben, dat we dat zullen verstaan wat Jack eerst zei van de voederlijf en de Elohim. We gaan het man verbeterd. Wat important wat we bij daar gekomen zijn, dat wanneer we hier van, oh de Heilige Geest schaft hier, oder oh de Heilige Geest heeft hier, waar het frisch is aangevangen, dan hebben we een afscheid ervan, we grillen ons voor de dingen wat de Heilige Geest wil doen. De goede van de Heilige Geest, we zijn bij daar gekomen dat we grillen ons, we weten verheft ons nemen als we zullen verheft bidden dat mensen kunnen gezond worden, of kunnen geheeld worden. We weten verheft ons nemen als we dan geloven dat het vandaag en dag nog de Heilige Geest wonderwerkingen gejaagd wordt. We grillen ons wat het doen. Oder wanneer mensen op eenmaal vrij worden van gebongenheden en mensen aan hun hart los worden van geestelijke slaverie, dan grillen we ons dat wordt op eenmaal anders gesloten als
wie gewandt sind. Dat wordt op eenmaal dat zit op eenmaal anders, dat zit op eenmaal vreemd. Mensen hebben eenmaal persoonlijke openbaringen van de werking van dem Heiligen Geist en willst dat nicht krijgen om Buchstaben alle abzuschreiben, dann sagen wir auf einmal ganz hastig, das ist nicht von Gott. Und von so reden wir, wenn wir sagen, dass wir grüßen uns von dem Heiligen Geist. Und ans Thema von da ist, die 10 Jungfrüs. 10 wäre klug. 10 wouden sich mit dem Heiligen Geist Gemeinschaft zu haben. 10 wouden sich zu glauben, dass Jesus ist real. Von da. 10 wouden sich zu glauben, dass wir brauchen von da eine offene Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist, mit Gott, mit dem Vater. Ich meine 5. 5 wouden sich. 5 grühlten sich. 5 hadden zich niet een tijdje gejammerd. En ons gebed is van dat we waren tjenen, dat zal tjenen ingebleven, wat niet nog heel heeft. Wat sagst du? Ja, ich glaube, das ist eine sehr wichtige Sache, dass wir werden sein, weil wir kennen, dass sein, dass wir alle genug Öl haben. Das ist für mich und für die beiden eine wichtige Sache, dass wir alle nur die Chance kommen. Dass wenn Jesus kämpft für seine Brüder, dass wir da alle genug Öl haben, dass wir alle bereit sind, dass wir alle miteinander kämpfen, nur dort. Jetzt krijgen wat ik zeggen wil, Jack. Wat Jezus ook maar had. Dan zegt hij dan lekker dat Jezus nog dat andere koffel, of dat tweede koffel, of dat part van overmaal wat weinig van je red wordt. En Jezus zegt daar dat jedes Mal, wanneer je overmaal had, dan denkt aan. En dat tweede koffel, of dat andere koffel, wat en lekkers van schrijven daar, dat geht sich um Chas. Dat geht sich um de jüdische Chas. En de jongen wat er am dag zaten dan, die wisten alle, was Jesus zei, ik drink dit koffel. Nu zal die alle hieruit drinken. Dat we een spraak wat de jongen alle verstaan kunnen, dat dit is een spraak wat Jezus redt van Chas. Dat is dus van wie vandaag würde sagen, dat man echt niet Jezus weet, dan würde ich auf einmal mit meinen Kopfhörer, dann würde ich einen Fingerring nehmen, das ist ab Chas, dann würde ich meinen Fingerring anmachen, dann würde ich alle Jünger einen Fingerring geben, einen Chasring. Das meint, dass ich sie nicht befreit mit diesen Menschen, Jesus seine Brüder, geistliche Red, und diese Jünger verstehen, dass alle, das Jesus sagt, kriegt es in der Geschichte von den 10 Jungfrüs. Jesus, der sich da bloß noch einmal wiederholen. Die Geschichte von den 10 Jungfrüs, der jüdische Chas gekriegt ist dort. Wenn der jüdische Brüder erst entschieden hat, sie will den Brigam. Und die Brigam wird da angekommen mit seinen Vater und vielleicht seine Brüder und zum Angels und hat da eine Ütischung gehabt, aber mit dem Vater von den Brüdern. Als es kein Chas geben, was die Jungen dort betonen können, was einmal da wird, und wenn nicht alles bereit wird, dann wird der Brüder gefragt. Und das ist sehr interessant, dass wenn wir dort am Griechischen nachlesen, dann wir Paulus in 1. Korinther von das Overmal, dass da einmal sehr klar abgeschrieben, dass das die eine Wahl, du musst die Entscheidung machen, ob du das Overmal weißt oder nicht. Weil wenn du das Overmal nimmst, das ist eine wichtige Sache. Was Jesus sagt, kriegst du diese Brüder. Die Brüder hat eine Entscheidung zu machen, ob sie will mit dem Brigam mit oder nicht. Und wenn sie Brüder sagt, ja, ich will, dann nimmt die Brigam das Koffel voll Wein und trinkt das halbladig. Und dann nimmt die Brüder und trinkt die ewige halbladig. Und dann ist es bereit. Dann geht die Brüder in Haus und macht Chas. Und dort kommt die Geschichte von den 10 Jungfrüs. Die Brigam fährt in Haus und mag sein Haus rein, was sehr vorkommt, an dem Vater sein Haus angeboten wird. So Jesus sagt, ich fahre dem Vater und ich mag ein Haus rein für $1. Ich mag ein Haus rein.
En ergens die komt de brig om waren. En dan komt de bruid holen. En de bruid weet niet graag welke stunde wat komen, maar ze weet welke tijd im jaar die ongeveer wat komen en ze mag rijden. En wanneer de brig om eerst komt, dan zal de alle rijden zijn. En jedes Mal, wanneer we over nemen dan doen we eindelijk zeggen tegen Jezus, weet je wat? Ik zie die bruid. En du hast die halve koffie ladig gedronken, nu drink ik de eeuwige halve ladig. En ik zei dat du zoals bald waar komen. Ik leurde die. Ik zie die in de bruid. En met dit alle tip wat ik hier met je gezegd heb, dat ik wel van daar te jullie zei, alle mijn Plautdietsche vrienden en nobers, Grult Junt Nich. Grult Junt Nich. Fred je te dem Heilige Geest. En verschaf je zelf gemeenschap met dem Heilige Geest. Verschaf je een diepe gemeenschap met dem Heilige Geest. Jezus zei in Johannes 17 dat dem Vader kennen, dat is eeuwig leven. Dem Vader kennen, dat is eeuwig leven. Ik vraag die vandaag, grootste die van dem Vader? Van dem Vader zijn lijf. Grootste die van dem Heilige Geest? Of vreugde die te dem Heilige Geest? Dus de bruid te dem brigom. Vrij we ons te dem Heilige Geest. Hebben we een schuf oil in onze gläserbaan. Wanneer we vandaag ramchecken en zien wat in de wereld veert, en wat we dingen betekenen en we geloven dat op eens je de chance in de lof. En mijn gebed is dat China van ons wat aangeslopen zijn, of veel geworden, en zich niet gechammerd heeft, dat we nu oil hebben. Johannes 17 zei, dem Vader kennen, als eeuwig leven. En in eerste Mose zegt het, wils Adam einfach kennen leert am Fleisch, dan gaat het zingen. Een nieuwe, intimate, diepe gemeenschap am Jezus. Dat zelfs die wordt gebruikt in Johannes 17, wordt het zeggen, dem Vader kennen, als eeuwig leven. Zo ik wil die vandaag mogen maken, jeder dietje wat ons toehoort van de Plautdietsch, wanneer de Bijbel dat zelfs die woord gebruikt, wat dat Adam even ertaan in eigen leven, dan vat dat im Nieuwe Testament, waar Jezus zei, dat dem Vader kennen, of dem Vader erkennen, jeslich, dan vat dat in je gemeenschap met een leven je Jezus. Met een leven je Heilige Geest. Met irgendwas wat dat levendig is aan ons. En zo mijn aanspraak vandaag is, Grult Junt Nich van dem Heilige Geest. Laat je niet naar angst aandrijven. Alhoewel wat we beleefd hebben in de vergangenheid, we veel gemaakt hebben met falsche uitwerkingen van dem Heilige Geest. Hey, weet je, dat is waarheid. Dat is zo. Dat is zo dat het vandaag falsche dingen geven dat. Maar waar we dat moeten zien leiden, en waar we ons hart opmaken te de waarheid van dem Heilige Geest, te de waarheid werden is, en laat hem aan, en denkt dus dat. Want du twijfelt vandaag, als du niet weet wat de Heilige Geest is, dan gaan in de toeverlaatste persoon, of personen wat dem Heilige Geest kennen, of wat de uitwerkingen van dem Heilige Geest gleichen, en vraag de mens, was du moet vandaag voor mij bidden? Was du vandaag moet voor mij bidden? Was du moet die hang op mij opleiden? Ik wil meer weten van dem Heilige Geest. Ik wil dem ganz snel niet missen. Ik wil dem Heilige Geest kennen. Ik wil mijn oorlog ganz vol houden. Ga maar naar die nobber, ga maar naar die vriend. En zeggen wat de tovertruc has, wat dem Heilige Geest kan. En vraag dem manchmal, dat en dat is dat de man of de vrouw of een kind is. Kost wij een chocolade gaan, kost wij een man Gottes gaan, of de vrouw en pastoor wat dem Heilige Geest kan. En vraag hem al, was niet meer voor mij bidden? Ik wil dem Heilige Geest niet missen.
Ik wil dem Heiligen Geist, ik wil mijn elbeeld geval hebben. En wanneer die persoon op eenmaal luistert en dat met chas jaf en een lof, dan wil ik niet plus aan een christen was wat er eindsloop was en veel geworden was. Dan wil ik een christen wat er vol is met dem Heiligen Geist en wat er nu el heeft, dat we naar onze nummers worden kunnen plenty el afdelen. Dat is wat mijn hart van was in deze boodschap. Noch einmal hier, Frank Thiessen. Mit dieser Botschaft sind wir nu zu Ende. Direkt subscribe hier auf YouTube. Findet uns auf WhatsApp oder auf Facebook. Schreibt uns an E-Mail. Laat uns weten wat je dit gaat, wat je veel hebben deze boodschap. We zijn werkelijk hier even uittussen, maar van reden. Wat de Heilige Geest schafft aan ons leven en aan jullie leven. Laat ons weten.